Je kijkt naar het Weerjournaal van Weerplaza. In eerste instantie is het nog wat opgeklaard boven Nederland, maar de wolken boven de Noordzee ten westen van ons land komen eraan. En in Zeeland valt al wat lichte regen. Die neerslag breidt zich in de ochtend wat verder naar het oosten uit. In het oosten nog de zon met 4 tot 5 graden op veel plaatsen. Stevige wind uit het zuiden tot zuidwesten, ook vanmiddag. Dan kan er in het oosten zelfs wat onweer voorkomen bij de neerslag. En tegelijkertijd begint het in het westen dan weer wat droger te worden en klaart het daar juist weer wat op. Het wordt 7 tot 9 graden. Vanavond nog wat gespetter, maar geleidelijk aan vaker droog en geleidelijk aan ook meer opklaring en daling van temperatuur. In de nacht kan het kwik zakken tot dicht bij het vriespunt. Morgen wordt het 7 tot 10 graden. Een groot deel van de dag verloopt droog met flink wat zon. In het zuiden neemt de bewolking toe en later in de middag kan daar wat lichte regen vallen. Het luidt een wisselvallig weekend in. Zaterdag periode met regen, ook af en toe wat zon tussendoor en zeer zacht. Het kan 15 graden worden. En ook zondag nog hoge temperaturen met heel wisselend weer. Eigenlijk geldt voor maandag hetzelfde. Het is voorlopig zacht en het is voorlopig wisselvallig. Ik ben Marco Verhoef van weerplaza.nl.